Yo boys en girls, welkom bij weer een nieuwe video op mijn kanaal. Vandaag een What's on my PlayStation 2.0. We gaan beginnen met games. Op eerste staat Abzu. Op tweede staat Apex Legends. Op nummer 3 staat Astrobot Rescue Mission. Op nummer 4 Concrete Genie. Op nummer 5 Control. Op nummer 6 The Crew 2. Op nummer 7 Petrolia 2.0. eFootball Pest 2021 Season Update. En op de margin heb ik hier naar de schijf in zeker, maar nu even ingezogen. Enter the Gungeon, Erika, F2019, Fall Guys, Farm Simulator 19, Farpoint, FIFA 21. Final Fantasy VII Remake, Gran Turismo Sport, Grand Theft Auto San Andreas, Grand Theft Auto 5, Grand Theft Auto Vice City, Greedfall, Hollow Knight, Journey, Just Cause 4, Middle Earth Shadow of War, Moss, Need for Speed Payback, Paper Beast, Ratchet & Clank, Remnant from the Ashes, Res Infinite, Rise of the Tomb Raider, Rocket Arena, Rocket League, Subnautica, Thumper, Shadow of the Colossus, Shadow of the Tomb Raider, Marvel Spider-Man, Street Fighter V, Uncharted Nathan Drake Collection, Vampire, The Witness, WRC 5, WRC 6 en WRC 7. En bij mijn tv en video staat het nog altijd hetzelfde als de vorige keer. Dus Disney Plus, Netflix en YouTube. Ja. En dan de PS5 in Moodplay. Staat er ook op. Spotify. Ik denk aan een bibliotheek, wat eigenlijk het belangrijkste is, wat we eigenlijk de vorige keer niet hebben gedaan. Oké, alles. Abzu. Jullie hebben alles gezien, denk ik. Ja. PlayStation Plus niet geïnstalleerd, de City Skylines. NBA 2K20, PUBG heb ik er ook afgehaald. Sonic Forces en Worms Rumble. En van gekocht, niet geïnstalleerd. Call of Duty Black Ops Cold War. Modern Warfare, Modern Warfare 2. World War 2. Fortnite heb ik niet geïnstalleerd. H1Z1 niet. De rest heb ik alles geïnstalleerd. En ja, dat was eigenlijk zo'n beetje de video. Ik weet dat het een korte video geworden. Maar ja. Ik weet, ik speel geen Fortnite meer. Ja, Twitch staat er ook nog op natuurlijk. Maar ik speel eigenlijk geen Fortnite meer, want... Ja, dus mensen mij niet inviten voor Fortnite te spelen en ja, ik ben je boy altijd doen. Joe.